we echt naar de finales doorgaan en het is dan echt voor het echi, dat je dan wel denkt van, oh, hier staan we dan. Ik denk wel dat het spannend is, maar wel goed spannend, leuk spannend. Wat een mooie, gevoelige en diepgaande tekst. Een prachtige boodschap. Sommige meisken binnen nog steeds net vrij. Is het ooit echt voorbij? Oh, dames. Ik ben zo benijd hoe Jim nou zo kalm blijven. Als je dan iemand zit, dan gaat het altijd door. Als dan we hebben niet instrumenten zit en dus is gewoon mijn vriendengroep en dan maak ik een verske maar een hele mooie badskip die dat komt gewoon eigenlijk best wel automatisch. Wie van de jury wil het zitten? Chits, vertel eens. Ik zie dat je hem nou een orenopstelling keert, vind ik heel mooi. En toch
mist ik dat hier en daar wel een beetje. Je ziet je qua gerust op. Maar wat is het toch een prachtige tekst. Echt, je hebt dat echt heel mooi schreeuwen, dus chapeau. We waren vooral onder de indruk van die beide stemmen. Die pasten perfect bij elkaar en dan die tekst erbij. Die draaien bij elkaar vonden wij wel een hele mooie combinatie. Ik vond het persoonlijk heel mooi om te horen dat onze tekst echt zo mooi binnenkwam. Dat we echt wel een beetje het doel. En ja, we konden er wel wat mee. Supergoed, dames, dankjewel.